De rechter moet nog uitspraak gaan doen. Dat gaat in principe op 2 april gebeuren. Maar het was gewoon heel emotioneel voor cliënten. Ze hebben allemaal dingen gehoord die ze gewoon moeilijk vinden. Er worden niet echt excuses door de verdachten aangeboden. Ze blijven volharden dat ze geen andere keuze hadden dan Ede dood te schieten. Daar komt het op neer. Ja, dat is voor de familie natuurlijk vreselijk om te horen. En die is er ook niet mee eens. Die zegt van jullie hadden helemaal niet hoeven te schieten. Jullie hadden helemaal niet achter die auto van Ede aan moeten rijden. Dit is gewoon police brutality. Het was een verkeersovertreding, niet een misdrijf, toch? Klopt. En die agenten die beweren nu dat het misschien wel verband zou houden met een mogelijke eerder schietpartij in een lokaliteit. Maar er was helemaal geen bewijs voor en dat blijkt ook helemaal niet zo te zijn natuurlijk. Want Ede had geen wapen, Ede had niet gedronken, helemaal niks. Nou, de rechter moet heel diep gaan nadenken natuurlijk. Hij neemt daar meer tijd voor dan normaal, want normaal gesproken wordt er 3 weken nadat de zaak behandeld is, wordt er uitspraak gedaan. Nu haalt de rechter een juridisch-tactisch trucje uit. Hij zegt van ik heb officieel nog niet het onderzoek gesloten, dat ga ik in maart doen. En dan begint de teller te lopen van de 3 weken. En dan kom ik op 2 april uit en dan ga ik uitspraak doen. Nou laat ik dit zeggen. Het OM heeft juridisch een hele goede analyse gemaakt. Zegt ook van beide agenten hebben zich schuldig gemaakt aan doodslag. Medeplegen, dat houdt in dat ze allebei verantwoordelijk zijn. Dus wie de fatale kogel heeft afgeschoten, dat doet er niet toe. Het is zoals in het Amerikaans heet een joint enterprise geweest. En het is betrekkelijk toevallig uit wiens wapen nu de fatale kogel is afgevuurd. Dus daar zijn we het over eens. Maar het OM zegt eigenlijk van dat hebben deze agenten niet gewild. Ze zijn ook maar gewoon naar hun werk gegaan. En het is een soort bedrijfsfout. Nou, daar zijn wij het totaal niet mee eens. Want die achtervolging had niet ingezet moeten worden. En die is denk ik uit een soort machismo, een soort ego is die ingezet. Ede wou niet stoppen en dat konden zij niet accepteren. En toen hebben ze op klem gereden en zijn ze met getrokken wapen, doorgeladen wapen uitgestapt. En als jagers op een prooi, op hem afgelopen. En eigenlijk binnen seconden gaan schieten. Het eerste schot werd gevuurd toen Ede naar achteren reed. En Ede was doodsbang. Hij probeerde nog te ontsnappen, reed met een bochtje. En met lage snelheid reed hij weg. En toen is hij dodelijk geraakt. En terwijl Ede al voorbij was, is een van de agenten heeft zich omgedraaid, is door blijven schieten. En het hele verhaal van die auto weegt bijna 1000 kilo en je kan verpletterd worden, is gewoon totale onzin. Want die auto reed zo langzaam. De rechter heeft vrijdag gezegd, net iets harder dan een auto die achteruit inparkeert. Je hebt alle tijd om nog opzij te stappen. Je weet gewoon dat die auto jou niet dodelijk gaat raken. Dus je kunt gewoon een andere keuze maken. En wat ook terecht door de officier is benoemd. Voor agenten geldt, dat heet een Duits woord, de Garantentstellung. Dat betekent dat zij koelbloediger moeten zijn dan de gemiddelde andere persoon. Dus als zij in een moeilijke situatie terechtkomen, moeten ze het hoofd koel houden en de juiste beslissing nemen. En alleen als er echt zeer uitzonderlijk gevaar is, dan zou het kunnen zijn, want agenten zijn geen robotten, dat ze een verkeerde keuze maken en dat het dan gerechtvaardigd is. Maar in dit geval was er absoluut geen sprake van. Weten ze wat de snelheid was van de auto? Nee, dus het is niet gemeten. Maar ik zou zeggen 15 of 20 km per uur hooguit. Dat denk ik. Maar laag in ieder geval. Zeker niet potentieel dodelijk.